guys, vandaag heb ik weer een hele leuke vlog. En ja, ik ga vandaag 24 uur overleven bij opa en oma. Met opa en oma. Oma, ja. Ja, en Oscar, de hond van opa en oma. En Lucilla, die gaat ook mee logeren. Vandaar omdat zij er ook is. En de spulletjes hebben al klaar liggen. Alleen, we moeten nog inpakken. Ja. Ik heb allemaal superleuke dingen mee. Hier, mijn Donald Duck. Mijn knuffels. Hier heb ik een scheetkussen. Misschien gaan ze erin trappen voor opa en oma. Ik dacht, is wel leuk. En dit is een laserlamp. Die kunnen we dan aanzetten als we een film gaan kijken. Of op onze slaapkamer. Ja, shampootjes. Tandenborstel en tandpasta. Hier heb ik mijn borstel en mijn labello en mijn parfum in zitten. Nee, ik ben het vergeten. Ook hier mijn kleding. Jouw tandenborstel. Ja, ben ik vergeten. Oh, nou, dan moet je die zo even meenemen. En hier een leuk spel. Dus dat heb ik meegenomen. Dan gaan we naar Lucilla. Zo. Goed dat ik dat dan zei. Ja. Nou, laat maar zien. Pyjama. Ja. Mijn knuffel. Poppets. Gelpot. Gelpot. Spray voor mijn haar. Kam, elastiek. Dit voor mijn lippen, want mijn lippen doen nog. Voor de schrale lippen. Ja, voor de schrale lippen. Een boekje. Dit is een zakje. Shampootjes. Shampootjes. En hier zit mijn map met foto's en mijn Polaroid-camera. Mijn kleren en nog een boek. Ja, dus dat heeft Lucilla. Pak jij maar even je tandenborstel. Dan ga ik alvast inpakken. Want we hebben wel een beetje haast. Want zo hebben we de tandarts. En het is dan ook nog een half uur rijden. Want het is een Zwolle. En dan ga ik jullie even kijken waar ik jullie kan neerzetten. Ho, ik druk op het knopje van mijn les. Op deze bordje heb ik WhatsApp. Met mama, papa en opa en oma. En met mijn neefs en mijn tante. Dus dan kan ik ook nog WhatsAppen met mama om een foto te sturen. Ja, zouden we even gaan inpakken? Ja, dat moeten we nu doen, want we hebben wel een beetje haast. Nou, kom. Zouden we... Dan beginnen we... Paskaartje. Even mee. Zo. Ja. Tandenborstel. Woppa. Nou, dat gaat mooi snel. Twee koffers zijn het, hè? Ja. Dus. Dit kan ik beter hierbij doen. Ja, anders raak je hem kwijt. Zo. Mevrouw Konijn. Ja, ik doe hem hier. Zo. Ja, maar. Hoe kunnen we? Dus. Die dicht doen. Ja. Doen die dicht. Dan kunnen we alleen mijn kleren hier doen. Zo. Klaar. Klaar. Nou, we zitten nu in de auto op naar de tandarts. En als we klaar zijn met de tandarts, dan gaan we naar opa en oma toe. En dan begint de 24 uur bij opa en oma. Nou, ik denk iets langer dan 24 uur, maar ja, 24 uur is wel echt zo, ja, hoe zeg je dat? Een challenge, hè? Ja, dat is echt zo'n challenge uur. Maar eigenlijk is het wat langer, maar we noemen het 24 uur. Ja, zeker. We hebben allemaal leuke dingetjes meegenomen, dus dat gaat goed komen. Geen heimwee krijgen met mama, papa en je zusje. Nee, en dan stuur je een leuke foto. Oh ja. En een spraakbericht, ja. En videobellen. En mijn videobellen. Met jouw telefoon. Met een telefoon. Met jouw En dan een liedje. En een liedje, ja. Mama doet nog bellen als we gaan slapen, hè? Busje dicht. En wie komt ons daar tegemoet? Ja, Oscar. Oscar vriendje. Nou, met de logeerkoffers. Naar opa en... Hier zijn de logeers. De twee oudsten komen logeren. Hoe lang blijven jullie logeren? 3 weken. Zo'n koffer is het wel, jongen. Echt, hè? Ja. Die neem ik altijd mee naar Afrika, zo'n klein koffertje. Ja. Ja. Nou, jongens, veel plezier. En
wel lief zijn, hè? Nou, beneden is het super druk. Maar... Oh, nee. Ja. Beneden is het super druk. Maar ik ga eens boven kijken. Dus Lucilla wou wel dat we samen in één bed gingen liggen. Want dat vond ze nog een beetje spannend. Begrijp ik. Maar zij is natuurlijk ook 2,5 jaar jonger. Dus ik heb hier een kussen bijgelegd. Misschien doen we er nog een deken bij. Want ja, of misschien gaat het wel. Maar oma heeft al een bed opgemaakt. En hier een nachtlampje. Oh ja, de verwarming staat al aan. Dus hier gaan wij slapen. En hier staan allemaal foto's. Heel veel. Echt een hele wand vol. Kijk hier. Hier ben ik. Kijk, Sil. Wij slapen hier. Ja. Hier. De koffers, kinderen. Hier gaan wij slapen. Ja. Hier heb ik mijn kinderen doorgebracht. En de kamer hiernaast is papa gaan boeken. Ja. Leuk. Nou, wij doen beneden nog een kopje koffie. Wij doen beneden nog een kopje koffie en dan gaan we zo. Ja, zie je. Zo, het is tijd dat jullie weggaan. Ja, gaan jullie missen, nu al. Ja. Zeg maar dag. Doei. Doei. Kusje. Dag papa, mama. Dag. Nou, als het een maand was, dan zou ik het niet redden, nee. Maar ja. Hier komt ze alweer. Oh, daar komt ze alweer. Wat ga je doen? Wat is het dan? Oh nee. Jouw belletlaas. In de tas. Oh, die zit in de tas. Nou, nu dan echt doe je, hè. Ja, die ga ik pakken. Ja, de bellenblaas. Ga ik pakken, de bellenblaas. Hey, doei jongen. Doei mam. Doei doei. Ik zie je vanavond. Online. Ja, online. Rustenhuis. Ja, met de Luxie ook. En Oscar was net ook super druk, hè. Ja. En zo wordt het tijd om de spulletjes klaar te leggen, Sil. Ja, dat hebben we nog niet gedaan. Dan moeten we even kijken. We gaan eerst de boterham eten, zei ja, want het is nu middag. Het is nu 10 over 12. Het is bijna goed. 11 over 12. 10 over 12. 11 over 12. 11 over 12. En ik loop zeg 12 over 12. Ja. Wat is het dan? Een sport. Een dier. Een voorbeeld. Moet je nou maar kiezen? Dan. Nee, een film. Een film. Lekker moeilijk. Oké. Deze hebben we van thuis meegenomen. Wat voor film is dit? Ik ken deze. Geen idee. Serieus. Geen idee. Weten jullie het? Ja, volgens mij heb ik er wel een keer van gehoord. Nou, moet je zeggen. Nee. Alle anderen verdienen één. Alleen jij mag de vraag doen. Men in Black, een land. Een land. Je mag een land. Spanje? Nee, geen Spanje. Spanje? Nee, geen Spanje. Cuba. Je moest denken aan
Mexico. Bloemen speler. Eigenlijk moet je het opschrijven. Oh, nee, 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 dat is zijn onthouden. Paarse speler. Ja. Ben je aan het slapen? Ja. Alleen jij mag de volgende vraag beantwoorden. Ja. Als je geen antwoord geeft, verdienen alle andere spelers het punt. Als je het antwoord weet, druk dan je buzzer in. Een werktuig. Ja. Nee. Wanneer heb je die gekregen? Van mijn C-diploma. Een stofzuiger. Oh. Stofzuiger. Ja. Nee, een boor. Dat was een boor. En dan maar zo is voor die indruk. Jammer. Ja, ja. Alle anderen. Als het goed is, moet je op, een vreemde taal. Iets willen uit hem. Duits. Duits. Nee. Wat zei ik nou? Je moest denken aan Duits. Goed. Goed gespeeld. Blauwe speler. Nou, wij gaan nog even lekker verder spelen. Extra punt voor snelheid. Leuk hoor. En vergeet niet, als het antwoord fout is, verdienen jullie allemaal een punt. Ja. Wordt het dan een land? Nee, een moeilijke. Een dier. Jij mag niet, hè? Een muziekgenre. Het thema wordt een muziekschade. Blauwe speler, we kijken allemaal naar jou. Oog op hem. Carnaval. Nee, ik denk geen carnaval. Het was reggae. Reggae? Oh, reggae. Blauwe speler, spijtig. Alle anderen verdienen één punt. Hoe heet hij ook weer? Oh, you are. Denk aan. Chili. Chandelier. Van en, Sia. Is dat juist? Goed gespeeld. Ik heb Sia. Het is Snoopy's tijd. Chili. Snoopy tijd. Eén of twee? Ik ga voor deze en deze. Erbij en... Smurfje. Smurf, nou. Dan gaan we lekker erbij zitten. En dan... Wat ga jij dan doen? Oh, ik? Wat ga jij doen? Ja, wat kan ik doen? Ja, wat kan jij doen? Ik wil wel krijten. Mag ik krijten? Mag ik dan krijten? Ja, wow. Emma, ik heb deze nog helemaal niet gezien. Ja. Nieuwe? Nee, dat is die ene van de oma. Ga je die kleuren? Ik ga die kleuren, hoor. Ga je die clowning kleuren? Mm-hmm. Nou, ik ga deze clowning kleuren. Even een spoel. En een rummy cuppen. Rummy cuppen? Ja! Opa, we gaan eerst even dit doen, ja. Nee, rummy cuppen, dat doen wij dan met z'n tweeën. Nou, de clown is er niet echt wat van geworden, want alle kleuren lijken op elkaar. 2-2. Ik ga maar lekker kijken met hun. Want hun zitten te rummikappen. We hebben nu een blikje rummen. Hij staat nu aan, hè? Hij zit heerlijk, zeg. Ja, gek. Hij staat nu weer aan, opa. Nou, kinderen, en wat hebben jullie nu? Ja, wij zitten nu te kleien. Ja. Maar ik zie allemaal van die groene dingen staan. Ja. Wat is dat? River. Geen alcohol. Dat is een liedje. River deep, mountain high. Hij filmt echt, hè? En wat heb jij nou, Lucille? Lucille, wat heb jij? The river dance. Alleen, er zit geen alcohol. Ik heb een wereldbol. Kijk eens op. Zo. Mooi hoor. Maar hoe gaat die uit dan, jongen? Zo. Oscar. Oscar. Mag hij helemaal niet uit? Nee, opa. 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 Spelen. Nou jongens, en we zijn dit lekker aan het doen. Hoe heet dit? Nou ja, maar dit, misschien ken je het wel. En ik heb de eerste klaar. Hier, met de scherpe tanden. Ja. Ja. Oh. Ja, jullie doen ook Pietje precies. Ja, tuurlijk moet dat precies Pietje. Ja. Precies. Hij is heel, moet wel een Pietje. Kijk hier dan. Hier plakt ze gewoon die bollen erop.
Ja, maar wij niet. Nee, jullie niet. Wij niet. Maar dit is hem geworden. En oma zit alweer de gehaktballen te draaien. Hm? Nee, oma is eerst aan het aardappelschillen. Oh, aardappelschillen. De gehakt is nog niet ontdooid. Dus moet oma eerst eventjes aardappelschillen. Oké. Okay. Dat moet ook gebeuren. Ja, en dan gaan we even kijken waar Oscar is. Oscar zit. Ah, Oscar. Hé, hey, wat is er? Kom lekker gezellig bij ons zitten. Kom, kom Aske. Kom aan. Je zielig doen. Je zielig doen. Nou ja, die komt vanzelf wel. Maar dat zijn we nu aan het doen. En het is nu, heel even kijken. Het is nu 4:00. Dus oma is al bezig met de spinazie klaarmaken. Want dat is super veel werk. Moet je zo doen? Ja, doe maar. Ja. Met de leeslampjes. Nee, de leeslampjes kunnen we daar doen, want het schijnt niet daarop. Oké. Okay. Nee, maar we hadden net lekker spinazie op. Ik dacht wel, maar die net een lekker karnemel ijsje. En deze had ze nog gekregen van haar tante toen ze 7 werd. Het is nu wat later. En ik wil even een lampje aan. Ik had mijn laserlamp meegenomen. Oh, die uit. Die aan. Die aan. Ik had een... Oh nee. Ik had namelijk een laserlamp meegenomen. Dus die gaan we meenemen. Zo. Zo. Hoppa, in het donker naar beneden. Heb ik mijn laserlamp? Nou, ik ga even kijken waar het komt. Ja, deze. Kun je dan weer lezen? Ja, weet jij waar stroomstekkers zitten? Waar steken dan? Deze. Kan ik dan op de plafond schijnen? Ja, ik moet even een stopcontact hebben. Ja, ik heb er eentje gevonden. Zet jullie heel even hier neer. Zo. Oh, hij staat er niet aan. Hier. Kijk. Leuk, maar dat is toch geen leeslamp? Jawel, dat is een laserlamp. Oh, laserlamp. Ja. Kom maar, dat een laserlamp. Nee, een laserlamp. Leuk hoor. Nou, hier. Een leeslamp. Nee, dus dan hebben we dit hier. Die lamp die jeugd hoor. Dat is ja. Is die van hier? Ja. Dat is het. Ah, oh, nou dan hebben we hier zo. Een laserlamp. Oeh, kijk. Nou, Lucilla zit te proberen dit autootje na te maken. Dus ik wens je veel succes. Ja. Nou, hier met de lampjes op de achtergrond. Oma ligt er lekker bij. De spinazie erover. De spinazie, ja. Die heeft al die ballen moeten... Ja, moet je draaien. Ja. Nou, even kijken. Dames en heren. Kijk eens wie daar zitten. In een grote bad met schuim. Ja. Een schuimhuis. Een schuimhuis. Kijk eens wel lekker. Kijk eens. Eel. Oh, even wachten. Kun je er ook een foto van maken, jongens? Nee, die maakt dan weer gewoon even. Ja. Kun je hier een foto van maken? Oh, ik heb een voorjoost camera gesteken met die roze. Oh, hoe zet ik hem uit dan, opa? Ik weet niet hoe hij zit. Jongens, mijn man zit er. Die. Zo. Is hij nou uit? Nu avond. We gingen net lekker in bad en we hebben al een hele leuke Netflix film. Vivo. En die gaan we dan lekker kijken. En opa die zit heel even Oscar uit te laten, door ons. Dus daar wachten we op. En nu gaan we even drinken en chips pakken. Want ik heb super dorst. Chipszakjes. Oh, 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 Silla. Silla, ja, dan moet je wel even helpen. Zo. Ik ook weer een lekker zakje chips.
En dan gaan we zo beginnen. Ja, wij gaan even mama... videobellen met mama en papa. Ja. Kijken of ze opnemen, want dat hadden we afgesproken. Ja. Nou, dan druk ik. Zo, zo. Klep je even open. Je moest... Zo, even met dit. Ja, zo. Ja. Nu zie ik mezelf. Ja, ze bellen. Dit was geen bal gevonden. Oh. Oh. Oscar heeft een bal gevonden. Oscar heeft een bal gevonden. Kijk, pap in de camera. Zeg maar hallo. Nou, wij zitten nu, wij gaan zo een film kijken. We wouden even voor je zeggen, maar mama is er nu niet. Is dat aan? 9:30, kan dat? 9:30. Ben je aan het filmen? Ja, ik ben nu aan het filmen. Hou je mobiel maar bij. Als je dat rode ziet, dan is het aan het filmen. Als je niet ziet, is het niet. Leuk hoor. Ja, nou, bedankt. Tot straks. Doei. Papa en mama gaan even bellen. Zo. Papa zei, bel maar terug als de film is afgelopen. Nee, je kunt hem ook op Nederlands zetten. Ja. Moet je even naar instellingen. Hij staat op Engels. Hij staat op Nederlands. Als je Vivo kent, laat even zien in de reacties of je het een leuke film vond. Nou, wij gaan kijken. Nee, dat is dat aapje. Dat aapje. De film is afgelopen en we gaan nu weer slapen. Dus ik zeg tot morgen. Doei Oscar. Doeg. Naar de wc. Ja. Goedemorgen jongens. Oscar is lekker op bed gekropen. Merci. Die maakt ons altijd vaak geen. Ja. Oh jongen toch. Het is nu 9:10. Lucilla en opa's zijn nog Oscar aan het uitlaten. De hond en ik ga nu even aankleden, want het is 9:10. Dus ik ga aankleden. Dus dat ga ik doen. Dan gaan we zo lekker ontbijten. Hopen dat het gaat lukken. En we zitten nu lekker aan ons ontbijtje. Heb jij je ontbijt al bijna op? Ja. Ja? Nou, mooi. Dan gaan we zo wat leuks doen. Hij is een schuddebeukje. Die is mooi gelikt. Daar heb je omhoog. Hoe Oscar reageert. Moet je hem ook kleed leggen? Ja. Pak hem! Pak hem! Maar dan rijdt hij niet. Nee. Die mag hem dus. Pak hem! Wat is het nou? Oscar. Ik doe. Zo.
Oh, nee, het is maar nep, hè. Het is maar nep. Oma, die schrok wel. Ja, en werd net gezegd, we zijn klaar met ontbijt. En tot opa's grote verrassing gaan ze opnieuw beginnen. Ja. Die heeft een beschuit met... Beschuit? Een boterham. Met muizen. En die heeft koek met billetjes. Oftewel, billenkoek. Schuddebuikjes open. Oh, schuddebuiken. Schuddebuiken. Ja, schuddebuiken, ja. Ja. En daar... Ik heb honger. ...is Spider-Man. Zo, Oscar moet weer uitgelaten worden. En nu is het mijn beurt om uit te laten. Want Lucilla had vanochtend met Oscar gewandeld. En nu ben ik aan de beurt. En oma gaat mee. Dus dat... En dan gaan we lekker wandelen, hè, Oscar. Hè, want Oscar zat alweer te zeuren. Wacht op oma. Ja, nou, we kunnen gaan. Moet hij aan de riem? Ja. Zo, even aan de riem. Zo, een muntje erin. En hij loopt weer. Zo. Het is ook heerlijk, want het zonnetje schijnt lekker fel. Perfecte wandeling om lekker te wandelen. Met Oscar en oma. Ja, een plasje doen. Kom maar. Zo, over de brug heen. Kom je, Oscar? Ja! We lopen nu over de brug heen. En ik zie al de schommel, maar het waait best hard. Oh ja, ga jij filmen? Eigenlijk de andere kant op kijken, dan moet je naar het water kijken, dat is veel mooier. Water? Ja, dan lijkt het net of je het water in ligt. 3, 2, yo! Zullen we het doen? Ja, we gaan er lekker naartoe. Zo, ja, dat heeft Oscar verdiend. Dat heeft Oscar verdiend, hè? Zo. Op naar de brug. Welkom op het kampioenschap van het weekend. 4 op een rij. De 2 finalisten zijn nu in eeuwige strijd en zitten te denken... Van hoe kan ik die andere zo klein mogelijk maken? En we gaan nu beginnen! We gaan eerst in papier schaar doen wie het eerst mag. Steen, papier, schaar. Ik mag eerst. Oké, nu ben jij. Vibrei! Kampioen! Meer gevonden, hè? En kampioen van het weekend is Lucilla Labellinga. Ze zitten vier bereiden te open en Luan. Zit al te lachen, hè? Ja, hij zit al te lachen. Oh, ik. Nee. Nee. Maar hier kan er niet van winnen. Nee. Dat is jammer. Oké, okay, maar is goed. Ja, dat is goed. Ja. Ik heb geblokt. Ik had je hebt weer geblokt. Ik had hem. Ja, ik had er 4 op een rij weer. Nou, hoe dan? Had je er net niet in, hoe hoor je dat? Ik heb er allemaal mee in. Kijk, dan had ik hem hier toch in gegooid. Dan heb ik op 4 gehad. Die had je het laatste erin gehoord. Ja. Dat zit, hè? Kijk, anders had ik hem erin gedaan. 1, 2, 3 en was dit de 4e geweest. Oh, dus dat is maar goed ook. Ja, niet eens in de gaten. Je doet maar wat en je hebt niet eens in de gaten wat je doet. Ja, dankjewel hoor. Ah, dat je niet moet slapen. Ja.
Nou, nu ga ik proberen van opa te winnen. Naar opa. Hij zet erin. Zo, ik hier. Dan gooi ik er eentje boven. Zou er winnen. Oh, ik krijg er nog niet open. Opa of Lucilla. Nou, oh, even omdraaien, sorry. Oscar, maar hoe kan je? Nee, we gaan zo in huis. Jammer. Moet ik hem gewoon op de kast leggen. Nu we gaan bijna naar huis. Ik ruik het altijd wel even. Okay. Wat vind jij ervan? Wil je nog langer blijven of in huis? Ik wou wel wat langer blijven, maar ik mis de andere ook wel weer. Ja, dat is waar. Zijn jullie nog wel in de doosje? Nou. Ja, opa. Ga jij de telefoon doen? Opa, ja. Zou ik vast mijn schoenen en jas aan doen? Ja hoor. Oké, hij staat aan. Nou jongens, dit was het weekendje logeren. En wat vond je ervan? Leuk. En Oscar dan, wat vond Oscar ervan? Leuk. Ja? Leuk. Nou, einde van de logeerpartij. En de volgende keer gaan we voor? Drie nachtjes. Oh. Ja, jongen, je moet wel eens afsluiten. Staat de deur gewoon nog helemaal los. Elke deur. Is het uit? Oh nee, het is toch niet uit. Het is tot zo. Mama? Ik ben thuis aangekomen. Wij zijn weer thuis. Mama! Hallo! Hé hey mam, ik zag wat op de keuken staan. Een witte tv. Ja, papa heeft wat gevonden bij de mediamarkt. Oh nee, hè. Wat goed? Oma? Ja, yes, papa hier. Wow. Een tv? Een tv? Papa! Een tv in de keuken? Waarom een tv in de keuken dan? Leuk, hè? Een smart tv. Een smart tv? Oh, daar kun je Netflix kijken. Ja. Maar waarom zit je hier in de keuken dan? Ja, dan kun je overal neerzetten. Oh. Serieus? Gewoon van de mediamarkt? Oh. En oh, en je kunt zo te zien ook Disney Plus opzetten. Hey. En Prime Video. Ja, en ik zag wat in de keuken staan. Doet hij het ook echt? Ja. Staat de wifi erop? Heb je het leuk gehad, jongen? Ja, het was superleuk met opa, hoor. Kijk. Oeh, lala. Ja, maar gisteren hebben we wel een verrassing. Of bij de slaapkamer, of de poos. Of slaapkamer. Ja. Of hier in de keuken, of nu wel logeerfeest, we zitten logeerfeest. En doet hij het ook echt? Ja, doe maar, hè. Een echte smart tv. Cool, hè? Ja. En vroeger was ook heel leuk. Netflix, Disney Plus. Kijk, hier ons slotje terug. Ja. Terug maar verder. Kijk, precies hetzelfde. En normaal tv, doet dat het dan ook gewoon? Dat hebben we op de andere tv's. Kijk, alleen maar YouTube en YouTube Kids. Kijk, we leven in een maatschappij waar er behoefte is. Ja. Ik ben er vanochtend aan staan, weet je wat het is? Nee. Kijk maar. Oh ja, opwekking. Ja, kijk maar zo. Kijk, papa. Zullen we gewoon gisteren weer spelen? Een smart tv spelen. Ja, prachtig. Nou jongens, we zijn nu wat later. En dan begint het ook een beetje het einde van de vlog te worden. Hallo, jongen. Hallo. En papa die zit alweer lekker. Macaroni te maken. Heb je het gemist? Macaroni die alle papa. En we eten als toetje. Kijk eens. Watermeloen. Iedereen een stuk. Watermeloen. Van de D door naar de A. D-A-D-A-D-A. Oeh. Achter mijn hand. Happy birthday to you. Dus elke keer bij you moet je me overpakken. Nog een keer. Kijk hoor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day. Nee, eigenlijk niet. Day. Nee, day.
Oefenen voor Luxie's jaar had het goed komen, hè? Nog een keer. Happy birthday to you. To you. Nee, je pakt niet over. Nog een keer, hoor. Opnieuw weer. Beginnen met de D. Happy birthday to you. Yes. Tof, man. Nou, en hier, Lucas had een hut gebouwd. Even kijken. Hoppa. Dit is de hut, dus dat heeft ze gemaakt. En dan wordt het tijd om hem af te sluiten. Hier de konijnen, Kokkie en Peppy. En dan zeg ik, vond je het een leuke vlog? Doei! Vond je het een leuke vlog? Doe de duimpjes omhoog en vergeet niet te abonneren. Doei!